Voor Annemarie Bekkers was het woensdag een speciale dag. De leerkracht van de Kruutvis vierde namelijk haar laatste schooldag. Die werd afgesloten met een huifkarit samen met haar kleuterklas. Nou, ik ben helemaal overdonderd. Het was een hele spannende dag, want ik mocht vanmorgen niet naar school komen. Ik moest afwachten wat er ging gebeuren. Ik werd opgehaald. Ik mocht eerst uitslapen. Dat is ook al bijzonder. En ik werd opgehaald. En toen kwam ik hier op school aan. En toen stond er een hele lange rij van alle kinderen. Die hadden een boog gemaakt. En dan mocht ik onderdoor lopen. En toen gingen we de klas in. En Martin die ging ook mee. En toen gingen we naar binnen. En toen kreeg ik in de klas heel veel cadeautjes van alle kinderen. Omdat ik met pensioen ga. Ja, dat was eigenlijk de volgende. Waarom al deze feestelijkheden? U gaat met pensioen. Na hoeveel jaar? Kunt u iets vertellen in het onderwijs? Ja, ik heb het allemaal andersom gedaan. Ik ben eerst getrouwd en toen kinderen gekregen en toen gaan studeren. En ik ben vanaf 92 in het onderwijs gekomen. En dat is het allerbeste wat ik ooit heb kunnen doen. En daar heb ik tot nu toe nog steeds ontzettend van genoten. En u heeft altijd hier op school gezeten? Ik heb eerst op Focus gewerkt en vanuit Focus ben ik hier naartoe gekomen. En dat heb ik met heel veel plezier gedaan. Dus ik zal het gruwelijk gaan missen. En wat vond u zo leuk, of vindt u zo leuk aan het zijn van juf? De kinderen. Het contact met de kinderen. Vooral, ja, alle kinderen, maar vooral mijn kleuters. Dat vind ik echt helemaal geweldig. Contact met collega's. Ja, ik heb er heel erg van genoten om ze op een hoger plan te krijgen. En ze spelenderwijs dingen te leren. Dat is echt fantastisch. Ja, ik hoorde van collega's, ja, ze denken eigenlijk dat u misschien nog wel af en toe een keertje volgend jaar terugkomt. Kan dat zomaar zijn? Ik zou het heel erg fijn vinden als ik af en toe nog eens hier mag komen invallen. Het lerarentekort valt nu nog wel mee, maar als een keer iemand ziek is, dan vind ik het heel erg leuk als ze me bellen. En dan kom ik met alle liefde. Hey, leuke juf!